Goedemorgen, dokter Friesland. U spreekt met Ankje. Wat kan ik voor u doen? Zoals alle weekenden is het druk in het triagecentrum. Wat is de geboortedatum? Dan pak ik de gegevens er even bij. Hier komen alle telefoontjes binnen uit heel Friesland. De triangisten bepalen aan de hand van een paar kwarte vragen wat er barren moet. En dat is soms best lastig. Ja, dat klopt. Soms is het net altijd even makkelijk inderdaad. Soms ben je echt slim ziek of aan protopine. Of het gaat om niet te ben. Dat is soms ook wel heel erg moeilijk en wat lastig om gewoon het probleem een beetje duidelijk te krijgen. Ze hebben al een keer een opleiding gewoon als doktersassistent en weten dus wat ze praten. Maar als ze er net uitkomen, dan kunnen ze oorlezen met de zaniemde triagearts. Op het triagecentrum is altijd een dokter aanwezig waar alle vragen, ook als ze het zelfstandig de assistentes hebben afgewerkt, dan komt het nog steeds langs mijn scherm om het ook te autoriseren. Vanuit het triagecentrum worden alle patiënten verdeeld door de huisartsenposten in uw provincie. Ze willen de wachttijd zo kwart mogelijk houden. De laatste tijd neemt het tal telefoontjes ta en ook de zwitte van de gevallen groeit. Ze krijgen soms een drege gevallen onder de telefoon. En die moeten ze ook verwerken. Die rond is je zeker wel. Als het echt een moeilijke geval haast, dan zet de telefoon even uit en dan gist even met een collega praten. Dan kun je het eerst het ergste even wat loslitten. En dan kunnen we vaak dan wel weer naar je aan de telefoon. Nou, hoe zwier dat het werk soms nek is, het is mooi werk. Vind ik wel. Meesten echt goed helpen. Omdat dat een goed doel of afspraak of het nou advies is. Of ik jou eens een afspraak. En dat meesten tevreden binnen. Dat lukt eigenlijk wel.